Je rent er nog in. Ja, dit is een gestreepte Amerikaanse rivierkreeft en dit is een van de boosdoeners. De kreeften eten en slopen alles in het water. Daardoor raakt het bioverskaat versteurd en worden de walskanten instabiel. Maar het warme waar lieten de beesten haar meer sjen, waardoor ze ook vaker zoen worden. Ja, dit is een zoene sleet en dat kerst zien aan waterplanten die hier al nog in staan. Mooi helder water. Hier vliegen diverse libellen om, zoals lantaarntje en een vroege glazenmaker. Deze sleet ziet er heel oors uit. Ja, deze sleet die ziet er inderdaad heel oors uit. Je ziet het al dat je er eigenlijk geen waterplanten meer in staan. Het water is troebel. Dus ja, de libellen zie je net vliegen. Dus het is een heel groot contrast met de orensleer. In Zandveert kan wel 1000 kreeften zitten. Het Frieske Geer en Wetenschap Friesland doen haar best om de beestjes te vangen. Maar het is een ongelijke strijd. Ik denk dat vanuit de regering wel geld moet beschikbaar worden om daar de middelen voor te kunnen aanschaffen, zodat wij daar wat aan kunnen doen. Als van kreeft haast, kist ek een handje helpen. Het is tastingen om de beesten te vangen met een angel om ze daarna op te eten.